Hi, ik ben John Potters. Ik war hier von der Utgeburt, so von der Erzeugnismakler. Und so, ich hoffe, das ist ein Segen für dich. Sie haben so ein wunderbares Zeugnis. Sie haben mir um Dinge vertraut. Und so, ich freue mich sehr, nochmal von euch hier. Und möchte ein Segen sein für dich. So, ich will euch die Gelegenheit geben, dann kommt ihr vertrauen. So, kurz vertrauen. Hallo, ik kom een zeugnis van jou bij Marathon. Zijn wat God in mijn leven gedaan heeft. Hij is groot, hij heeft veel dingen in mijn leven gedaan. En te zien hier bij het Marathon. Zo, ik was ook dus veel woorden. En ik was keine hem. En ik weer van klein aan dat ik bezig angst had. Ik had angst voor Rückung. Ik weer zo moe. Te zijn, ik leef een beetje zo in angst en ik ben er dan veel en ik wil met het zo zijn, met in mijn angst leven en zo was ik op en ik ging naar de school en ik had ook een fijne schooltijd, ik kon zelf fijne lezen, dat ik veel van de Bibel verteld en dit is niet zeker, dat vind ik zo interessant, wat Jezus Christus van ons leven deed en war bestimmt voor Vereinsleben krijgt weer, wat ik bestimmt dat hij had zoveel dingen gedaan en dat nu op mijn baas de geschikt. En de school was natuurlijk wat de tijd werd hem geschikt van Jezus hier. Weer mijn baas de tijd en mijn baas de geschikt. En een dag dan zien de leerlingen dat hij angst in die stil. Dan zien die kinderen zeggen, ja, ik kom ook. En dan zijn ze dieper in angst gaan. Wo ze dood moet zijn, daar heb ik niet op angst. En dan zei ze, größte dood van die beden, daar is dat God in engel met die Menschheit leert, der wordt die bewahren. Nou, dat ben ik zo interessant. En profit dat, en denk ik dan, ohne zu wissen, rüten, dann bete ich und dann glaube ich, dass Gott in engel wie mag mich und dass Gott verteilt mich. Und dann wird die Angst viel weniger geworden, so dass ich dann, dat mijn schilderen en die dood uit en dan zo wanneer ik voor de schilderen zei, ben ik goed zwaar, ik heb een boos gewoon, zo schaft ik neem vind alle dan dood en dus me was dat, ik dacht zo nou dat hield ik niet zo schoon en ik lees zo veel, ik beet en ik dacht zo dat wil ik helpen. En samen hier ik dat dan zien ze want ik heb boos en dan ik heb nu niet meer om raam beten en dan lezen en ik dacht zo, ik wou het dan. Dat waar ik dan, ik was niet zo als de anderen. En dan kwam het tijd dat mijn vrienden zijn allemaal begonnen. En ik zei nog thuis, wist het niet meer wat. Maar ik had mijn vriend op zelf niet best thuis. Hij had ook een probleem wat dat begonnen zei. Dat kan dus niet thuis zijn. En zo vond ik dan op een moment meer aan de eerste tijd dat ik was, dat me dat zo waarschijnlijk, ik denk zo slag. Maar die wist somewhat wat de... Ik merk me, ik wil ook wat, ik wil mijn vriend op zijn. En de vriend op de woning was hier en toen als ik gedacht had, die ik dacht dat ik was in de huis kwam. Maar ik zag van me aan en je moet mensen nog met z'n heen rijden en je moet zien dat nog mensen krijgen. Wie was het denken dat maar ik vind dat beide al even dood, maar ik blijf niet kwijt. Ik denk te wegens, want ik nu gelegenheid had onder te doen. Een andere vriendin, ik had dan een vriendin die in Chile en dat kwam dan nog maar even in mijn huis en dat wil ik het zeggen. Maar ik hier en ben ik stuk, ik was doodmansen. Op een dag, ik leefde op een opmaak en mij vond dat ik gewoon interesseren. En dacht ik zo van ik wil ook zo doen of bij doen. Ik wil ook trainen, ik wil schmieden, ik wil alles maken. Dan wil ik afgenomen, dan word ik miljoen, dan word ik gelijk nu gaan ook fijne vriend. Zo, ik vond gewoon dat Maya, dat weer wat mijn leven weer en dat leeft was het op allemaal waardig en ik wilde het op verhalen en dat was het zo dat het meest kwam uit, want ik alleen heb hier, ik had zeeën gedronken en ik kwam ganz bedronken naar huis en mijn ouders wilden niks tevreden maken en ik dacht dat doen ze niet aan mij gaan, dat die gemene zaken, dat die jugendleven nu krijgt. Bestimmt wat die was. Aber dat wat ik wil, die durven ze niet aan mij gaan en zodat ik het allemaal waren en zo zie ik dan vielleicht vor Jahr so ein bisschen auf der Brust was und dann
dan had ik een paar en dan geloof ik zo, oh nu weer alles geluisterd, nu weer ik van de Goalsbach. Zo, nu als het probleem geluisterd. En deze luistert niet meer, nu wordt het leven maar lezen. Deze wordt me niet zo terziens gerne vriend houden en die wordt me leven en dat wordt eigenlijk niet meer voor groot zijn, of dat wordt zo schijn zijn. Oh, ik vraag me dat het zo weer rangekomen. Nu wil ik mijn partner hebben. En nou ja, dat video zum Anfang schijn. En de tijd verging wieder en dan voor een jaar wil ik me ongeveer zijn, verging de tijd. En dan vond ik het een beetje spannend te draaien. En dat vond ik allemaal spannend om de winkel blij maken. Dat ik kon dit niet trainen, ik hoor niet kunnen, maar ik doe niet. En dan zo. Van de onschwierigheden. Ja, van de schwierigheden man te komen waar ik den selber müssen. Dat wil ik weer mee zijn. En zo, dat schafft dan niet meer goed. En ik kijk dus zo schwaar tijd even daar. En dan vond ik ongaat te vreemd. Ik zei, wat was dit van mij? Oder ik zei aan, van dit niet mijn partner, neemt op een smal van mij waar. Ik zei, dit is zo niet schwer. Dit is zo te mooi wordt. Ik zei, van doe dit niet best op je aan het helpen zijn, dan neem dat bus maar waar. Ik weet echt wat je niet doet. Ik wist, wanneer ik die opzij duik aan, ik aardig, ik wist niet. Maar ik probeerde die beste te doen. Ja, het is een marktje in het leven blijven, markt dit proberen en appareren te houden, en wat moet ik met het doen. En als ik dat eens gebeurd word, dan aan je werk. Dan zit er ben ik maar gewoon. En dan kan het mij zich blijven. Het wordt op zich zo hard, dat ze nog bij niemand, dit deed toch niet. Dan weer vielleicht zo een jaar, een maand of vielleicht zo top te komen weer. En ik zei, dit hoeft niet, dit maakt wat andere, dit deed het niet. En ik doe zo door en ik probeer te bereiken en dat hoeft niet. Zo dan wie ik even bestuurd ben, anders ik voor het leven dan nog zo weer gewoon. En dan op aan de werkroute en dan dat wie best zo spoor, dan moet ik toch nog waar zijn. Als er een probleem is, ik heb je dat niet afbrengen, ik heb je niet top zijn, dat heb is einfach dan erom. Oké, daar is het bereikt, wie we nog waren van die vet voor dit. En dat was zo zwaar en ik werd aan, ik zie deze tijd niet nodig, ik zie niet nodig. Je krijgt zo je blijven. Dat je krijgt zo je blijven, ik heb ganz twee gebruikt en ik kon dus niet moeten zeggen. En dan weer dat ze waarom best je niet nodig. Da hat sie, wenn die Leute vielleicht da gewonnen, wo die dort nicht finden, der versteht das nicht. Und Gott sehen wir eine Sehnsucht, nimmst du dir mehr. Die hast mir gefragt, und ich habe gearbeitet und dort, und nu weißt du, dass wir eine Trade haben, und dort die Leute verschworen ist, nun loop mal los. Okay, ich sehe gerade, wo einmal die dann was, ich loop los. Und da hat ich noch nichts gesagt, oder noch nichts mehr gesagt, und dann, sind wir zu schon so rum, das heißt, ich habe sie noch nicht gekommen. Und okay, ich weiß, dass das wird passieren, es wird viel gut. Und so dann dort ein, und dann wieder Leben darum. Und davon sind sie allein, ich bin doch nicht mal so gewarnt. Ich würde auch keine Wahrheit mal begossen, ob das Ekel oder so sei, ich würde einmal getrunken, so viel mehr. Und dann fahre ich dann fertig, so einmal, wenn ich getrunken, wenn ich dann noch das Uwes denken will. Weil ich aber groß wäre und dann eben denken, wenn ich da würde kommen, wo würde ich sein? Und ich bin am Kraag, ich bin krank, ich bin verloren. Ja, ich bin krank, ich bin verloren, ich bin schuld, und Gott dit nicht interessiert, was ich da. Und op mijn gebed leven, dat vier kwesties, ik had dus alles op het zijn. En aber dann ist dann heute im Fernsehen, dass die Gäste mir wird morgen oder sagen, dass das aardig wird. Und dann bin ich dann so was tust. Und dann würde ich auch mal zu Gott beten, dass ich so mit diesem Sinn wenigstens für jeden. Und ich so mich halten, wenn ich dann abgetrunken habe, ich dort nicht bloß im Basket, ich dort einmal ganz unmut. Und dann kam ich doch früher ganz ich dort. Ich sah das Fernsehen so dort. Das Fernsehen, dass ich einfach voll wollte noch mehr arbeiten, nicht? So halt das Fernsehen tun. Und einmal war der Berg so an der Zeit, Gott haut mich doch, macht mich doch, Kors oder halt mich oder halt mich und das tue ich einmal. Ich nehme das einmal war da, ich haut mich in den nächsten Tag durch das war. So das hol mal in den Weg führen. Ich muss erreichen, den Weg führen. Nee, und na, zu sein, nach einer Mehrweg für den Doktor. Und da bin ich so, oh, ich hab wieder ein Mondes Obers, aber einmal haben.
En dan dat was ik graag voor mijn leven dat we of haar ook anders was aan die partner hadden. Nu nur dat ik wil best niet maar ik wil dat ze zeggen, maar ik hoor best niet onder en dan dacht ik me dat on. Ik ging op boos naar en leefde wat, maar ik dronk niet zo en ik dronk op aan dat was ik zo dat houdt me, maar ook moest dat me niet wie nacht helemaal. Hier schor ik best dronk gaan zijn. Dat ik zo ooit noem zijn, en niet meer nog een fijne bril en het hoor, en ik vond ze larig te typen, ze hebben ook niemand taal. En ik vond hem dus veel thuis te blijven en dan die ene vriendin zei bij mij, ze heeft gelijk gezegd was, maar in ieder geval, het gaat dat we veel troep weer. We werden ook veel vrienden was, dat we dan beetje ook meestal einzelje wat ik toen had. En ja, dan wie we dan veel bij mijn huis, en bij haar huis, en dan deed het dat best wel anders. Bij ergens een koffie aan onze spoor, we schmieden met gewoon met hulpvieren, dat die best op die wat down gaan. En dat we einfach gaan houden, we ons weer leven langwierig en dat we zo larig en we dronken. Ik wilde niet dat naar Sambot te vallen. We wilden best met Sambot vallen en allemaal houdt het niet. Alle dank, ik hoop alleen verder zo'n vallen en dat vallen niet en dat we zo larig en dan wie mir dat op het leven zo zwaar schwaar. Dat voelt zich zo dat je niet meer back normal wordt, dat je zo bijbrengen. En ik wist niet meer wat het leven zal zijn. Ik ga dan mooi zeggen van dat leven niet aanvindt, dan dat maakt dus nog zo lang en dat jongens nog moet hem ingaan. Wie dit wie best. Die bij het zwaar spelen. Ja, zwaar spelen. En dan ga ik weer onder irgendwem zei ik over je wordt zusammen und mit Freundschaft für mich, wo dann einfach mal Kontakt holen, hat ich mir gesagt, dass mein Leben jetzt so schwer, mir jeder so schwer. Und dann sehen sie, wo jetzt diese schwer, ich weiß gut. Ich weiß gut, was ich mir dann. Ich weiß gut, wo mir so schwer ging, und wo mich viel zu halten, wobei ich dachte, wie vielleicht bei euch auch, wenn ich das Freund mache, dann halt mir nicht. Die ging euch Muss vielleicht bloß noch zum Durchraum sein. Und dachte, da wird alles abgehakt sein. En dan hoorde ik dat allemaal vast en dat viel sehr spoor en zo ging de bootman nog voorbij. En dan een dag, dan die de bagger zo spoor, dan riep ik een van mijn prima om, dan zit ik dat leven is bizar spoor, dan zit ik echt best niet wieder zo, dan zit ze, dan door in mijn moment wordt als die spoor, dan zit ik echt gewoon niet, dan kun je een vrouw niet. Dan zit ik echt gewoon niet, ik kan het niet. En dan, zit ze nou vielleicht pas een dag, ja, ze vielleicht gewoon niet, zo weer contact dan daar en dan schneide ik hem aan en zei ik wat tot het bezorgd was en ik zei wat dat echt waard is aan wie wat mij wat ik me vertrouwen kon en wat moet doen is voor mij dat ik nog kon mee entscheiden en ik zei God zo mij maar een persoon leven entscheiden ik kan China zijn ik kan China vertrouwensvolle persoon in mijn leven zijn ik doe China dat maar om mij vertrouwen bekomt waar ik aan mensen ik kan dus niet zijn. En dat was ik zo als wanneer je juist in me ziet dat het wel passiert. Aber ich kann nicht jetzt in der Stelle noch nicht, aber wenn du mir das anschaust, dann darfst du nachher was so sagen. Dann wie du nehmen doch wieder und dann wird es eine Weg. Und dann sollte ich eine früh im Haus. Ich kann auch mit der Miete, wo wir trafen. Und ich wusste erleben wir nicht leicht, das weiß ich. Und nicht auch so, ich hatte nicht Gelegenheit in der Haus davor. Ich muss du sein für euch. Und ja, ich wollte einmal Trost geben. So doch ein bisschen. Aber en is innerlijk veel weer terug. ja, veel meer krijgt ze nooit. En mijn dochter nog even, ik wens, ik kan de vlucht niet meer worden. Ik wil zelfs niet op zijn. En dan gaan we doen ons tot doza en dan betalen ze me voor het steken en dan hoorde ik aan, dat verdriet me. Dat verdriet me veel meer als ik jongens gedacht had. En dan vroeg ze me op mij voelt de beste dingen van mijn leven. Zo die hier dat mij dat niet zo leeg ging en wil mij dat nu ging en zo stond. En er waren die mensen gemerkt hadden dat ik niet moedig weer zo. En ik zei dat dit zo zwaar, ik zei dit zo zwaar. En ik dacht er een best bij mij. Maar zo je geen best bij doen wordt. En zo zou het doen voor mij. En ze zo wordt het niet blijven. En zo moet ik me moed ten verder weitergehen. En dan was ik de voet voor echt weer moeder. Ik wist niet wat darf dat werkelijk. Ik kan een vrede van wat ik vertrouwen kon.
En zo trap me de gemeenschap zo Wat is dat voor motief? Ja, me trap dat zo met haar te reden. Wie dan kan ik maar dingen openbaar te haar, hoe me dat denk en wat ik daar zie. En zo die vrije mensheid hetzelfde ze daar zien, zo kan ik ook motieven. Ze hoort ook een zwaar leven, dan probeer ik allemaal doen te zijn voor haar. En ze ziet ook allemaal, nou, wat ik doe die voor haar en dan vrij me dat te zijn. En dan wil ik veel meer doen zijn voor haar als ik nou, zo die voor mij doe ook weer. Maar ik kijk er dan een beetje naar, ik wil meer doen zijn voor haar als zo voor mij weer. Maar eens wie we bij zie die zo. En dan een dag, wat ik dan kom in haar huis. En dan krijgen ze me naar, dan zit ze, wees ze meer van, dan zit ze kibbel. Ik ga geen jas voor je krul. Ik vind het zo, dat wordt meestal maar. Dan zit ze, wat moet je met jou snel? Dan zeg ik, joh, maar wat houdt me dat toe te zijn? Ik kan het niet doen. Nee, ik wist niet van wat ik doe niet zo check. Ik check toen, ik kan niet zijn. En dan zit ze bloos, hier komt Zeugnissen aan en ik krijg het zo te hartje. Oké, ik heb ze trainen, kon dan een beetje Gemeinschaften voor ik voet. Nou, laat me dat niet houden. En dan dacht ik zo, man. Ik ga gewoon ergens wat daar gewoon, ik ben nou als, ik dit Zeugnisschrift vergleichen, dan wil ik doen mal hard, wel ondermenschen daar. Het is allemaal bestemd van door hier. Als ik het samen leren gaan van dat, wat dat is en daar gewoon in verleden, kan ik nog een dag de opmerking van wat ik vertrainen kan. En dan ben ik vielleicht mal eruit houden, want als voor het heen en daar gewoon dus een ritje kunnen, kan ik vielleicht ook. So ja, dat is zo belangrijk is die echt wat die voet houden dat er in times en dat was hier en dan. So ik kan met de groep naar en ik ga van wat de haar in Zeugnis, ik was een niet wat als er hoog Zeugnis. En hier is dat zo dat ik veel van God dreven, Jezus, de minister gewand. En op haar hartslag is daar niet. Die wordt veranderd voor die, maar die wist dat wij. Dat zij een beetje gezien is, dat is voor mij alleen. En dan had ik allemaal en dat je al ophangt dat mij dat zo schijn dat te houden. En dat vond ik allemaal om te verstaan en te leren ik dat. En dan, ja, zo verdient dan vielleicht wat Monaten, ik weet niet, an die 3-4 Monate. En dan een dag, dan, ik had over de titel gevraagd, over de rouwing. Als ik heb de rouwing gehad, zag de Bibel dood, wat zegt de Bibel van dit? En ik wist niet, ik wilde dat hier. So je had ook zo'n dingen dan over den titel hier? Ik had daar die hier, ik kon daar die hier, dat ik kan ook wel. Dan had ik ook mensen gevraagd, is dat zo? Ik heb je de gehad, de rouwing. En de jaren zijn een beetje aan mijn schrijf stehen. En zien ook wat ik veel touw. En ik wilde ook wat ik zelfs lezen. Dat is veel te veel. Ik kan niet praktisch lezen. Hoedjes kun je niet verstaan. Het woord wat ik kon lezen. Wat die dat is nu lezen? Ja, dat moet ik geen zeggen. So mit Person sagen, dort nicht dann, wie man das nicht gehört. So, aber über den ich von selbst frei und ich fand da unter Gläubig, da haben wir auch geschafft stehen, wie, aber ich das nicht mehr abzählen. Ich kann mir wieder nicht mehr an. Und dann ich dachte, ich habe nur ein Zeugnis nehmen. Das ist so interessant, das Zeugnis. Das gehört so zu Harschen, dass wir ein sauberer Zeugnis, vielleicht von einer Stimme, einer Verteidigung Demokrat, von zijn Zeugnis, wat hij verder leven gedaan heeft, wat hij daar gewoond en waar hij Jezus gevonden heeft. Hij heeft het eenmaal, naar een paar jaar waren, naar een waren. En dan een dag, dan had ik ook zo'n angst in mij. Ik was zo van de angst, we waren los. En dat wie zo schwoor. En dan voelde ik ook dat ik dan schoven, dan goed arbeid. En dan dacht ik nog zo, nou, wanneer ik wel ging wezen, extra halve hard staan. En ik was, dat ging verloren, zo ik vond een angst had voor. En dat ik den dag zeer spoor in de arbeid voor. En ik voelde overhaan en dan weer ik dan die voetsnummer, wie ik dat ben voorstellen mooi. En dan had ik wel dat Zeugnis. Dan had ik mijn Godskracht. Dan zei de man dat hij weer al onrecht daar gewoon en hij had wat preders gereed. En dan had hij zei de dag niet meer alles afbrengen. Alle veel wat hij gedaan had, en hij zich begeerd. En dan had hij om een man ongereden, had hij gevraagd, was die begeerd? Nou, had hij gezegd, nee, wanneer was dat dan? Nou, van ik dus alles afgereden had. Dan zei hij, dat is niet voor Jezus. Als Jezus wel niet die zin dat je die is moet onjekrijgen, dat is naar de meekom.
Deze spel die onneemt, dus die beste level die de zin opbrengt. Hij is juist gekomen voor de zinnen. Graag zo, en dan moet ik dat zijn woord. Zo zei ik dat doen. En dan had je graag, en dan zie je de man die had het dan verstomd en hij vertelde graag, detail bij detail, waar hij dat taartje vet had, dat de zoet van haar aan de vossen en dat de juist goed aan de reed. En waar hij op die beet had. En dan als ik dat is heel jong, dan zei ik voor mezelf, nu ga ik de kracht doen. Ik doe de kracht zoals dit spannend is. Ik wist niet dat het de begin weer, maar ik wist dat dit moment gewoon vrij gemaakt. Dan ben ik vrij, dan heb ik angst, en dan zijn we bij ons geënderd. En dat wil ik ook. Dat heb ik lang gezegd. Ik ging voor mij alleen een stoel, ik ben eens alleen op den haven, maar ik ging dan nog op een stoel, ik voor ons zeggen, zijn gaan over hier. So, ik heb vergat dat ik de eerste mal wat ik op de speel, dat ik massage was. En dan zeg ik altijd einfach mal dat ik een zin daar ben. En dan vertel ik altijd mijn zin op ons heen. En dan dacht ik op bij mij, als ik behoud me dat, ik weet die mijn zin alle, aber Jana zei zo, dat hoort ze doen, die gaan ik achter de oplossing wieder doen. En ik vond dat ook. Vielleicht wurde das dann auch haben. Ja, dat wil ik vielleicht ook hebben, maar ik doe die kraak zo, ik wist niet dat het nog een klein onderscheid is, dat het niet zo, wat mijn aardig is, dat het een klein onderscheid zijn. Ik dacht, ik moest graag zo, dat het zo houden. So, ik doe dat dan einfach ook zo. Ik ga mijn zin door einfach meest alle Einzelheiten, wat ik dus kan opnemen. En vroeg gaat het vergeven en ik zie dat niet helemaal weet intent te zijn. Neem je om als een dochter oder nee, ik zie niet dochter, sondern als een, wat die dying conflict is. Een hand die noemt intent oder zo, maar ik zie dat pas niet in de dochter te houden. En aber ik geloof dat gaat mijn broer onneem was gedacht, dat we een gezegd op in zijn woord. En dat had ik al gehoord en ik geloof dat hij broer het doen. En dan beval ik erbij, dat dit bij de gebed had. Dat het niet allerlarig weer, niet wat larig weer, niet zo dat dan met een Heilige Geist aan. En ja, die had ik toch helemaal samen gehoord, dat we slaan van ons de zin bekend en dan ben ik terechtgevallen wordt dat einer kon terechtvallen. En dat wilde ik unbedingt niet meer zo erg te maken. So, ik vroeg dan om de Heilige Geist en dat hij me den vergeven, dan blijkte het de val voor mijn Heilige Geist. En dan stimmt het dan op en dan voorziet het zurecht. En dan voorziet het zurecht. Alle stellen weer van de regen draufgevallen en ik had zurecht. En ik had niet angst meer den dag daar en ik ben zo dankbaar. En voets verlang me dat ik wil lezen van de Bibel lezen. Maar ik doe niet en ik voel dan soms in huis. Ik ben zo dankbaar wat hij gezegd. Als ik er zo gestuurd ben, dan zit ik in mijn zassen wie mijn stoel. Dan zit ik mij zo niet die ook gewoon mijn geraad voor ook van Jezus van onze zin sterben. Dat heißt gewoon niet elke mens is wie. Het is ook schafft dat ik gewoon voor mijn zin sterben. En alles wat ze daar weer, ze geeft me een schrift steht. 1. Johannes kapitel 5. En die eerste versen door. They explain dat Jezus als een blootje komt en die eerst bestätigt wordt. En dat redt ook van die mensen, hartje boven maar zal die kaart hartje. En dan, ik heb dan nog niet een project gelezen, ik heb niet project veel gehad. Ik verstond zelfs project geschreven en die was het op een niet raar, dat ik ganz anders als in de Bibel geschreven werd en dat in de project Bibel. En oké, ik lees dat de Eva en dan had ik en ik had het alle gelezen. Ik kon niks zijn voor mijn tijd. En dan wie mij dat ons zo afvond, dan kon ik een project lezen. En ik had zo'n boom met ook graag, dat Jezus zijn bloed op kruis. Door heel die bloed van ik helemaal tot bij op kruis zelf van mij zijn. En dat wie graag wat doe jij om dat voor mij zijn. Nu durf ik de plus maar aan aannemen. En dan ben ik geraad. En dan ben ik zo dankbaar dat ik dat kreeg. Dan weet ik plus dat ik kreeg dus ook direct naar huis en ik kreeg zo'n grote vrede dat ik op het nieuws en ervaren. Something kwam bij mij aan. Ik had niet een idee wat het was, maar ik wist dat dit weer wat zo bijzonder. En van toen aan dat mijn leven ganz veranderd. 2 weken weer, dan zag ik dat mijn leven is ganz veranderd. Ik had niet meer angst, ik voel me vrij en dat is best zo veranderd. En dan werd ik aan. Ik had me begeerd en ik had dat niet mooi geweest dat ik me begeerd had. Wow.
had bloos nooit gedaan wat een andere zeiden. Dat Jan is zeker dat wie de begieren op haar had het niet vernomen. Ik vernoemde bloos dat... Die was ook wel wat onderdaan. Ik wil wat onderdaan, ik wil vrij van deze angst. Maar ik dacht daarna aan, maar de begieren kon nog maar bij de toffee zijn. Zo dacht ik bloos. En toen was die en nee, dat is gek van deel, dat is gek wat nu passiert is. En dan word ik haar gleich einfach mal ondergrond te vertalen. Nu je het zei, aan gewoon aan al dat er op großen Leben. Ich könnte bloß sagen, die proben durch einen Schein unter haben, wie mir das so. Und ich stürzt die was, ich probe auch einen Schein unter haben, das geht wahrscheinlich. Anderlich. Nee, einer drängt die Tür und hat allerhand Sposen am Prof das Leben nach Schein unter haben, aber das ist kein Schein geworden. Dat is nog dat anders, maar anstrengend dat dat nog zo te doen, dat het schön und dat de werklich afraid is in Jezus. En dat wil ik me gleich mal onwond te zijn dan. Dat brengt me zo omhoog. Die zullen alle niet vrij worden, die zullen alle, die zijn juist zo niet, die kunnen alles gaan. En dan viel mir einfach nicht mehr mein Trinken, dat wie me ganz aufgelassen, mein Schmieden, wat dan einmal ausgewarnt hat, deuten, wat dann. En de goos dat we alles zeggen en ik wil dat wie veel nishma de ware vrede waar ik in Jezus en dat die niet gaan dat ik wil zeggen in de Prodigy Bible en ik begon te lezen en ik vertrouw God, ik zei to God, ik kon die woord niet verstaan. Die woord is leven niet en ik lees het als een Geschichtenbuch aan, maar ik heb veel aan Bibel gelezen. Aber ich kann die Wort nicht verstehen, aber ich vertraue, dass du mir weißt, dass der Weisheit hast, dass ich Wort verstehen kann. So viel als die was habe, und heute was ich kurz, wenn ich ein Wort lesen, dann kann mein Leben nicht mehr wollen. Und das verändert mein Leben. Mal viel mehr, wenn ich nicht näher bin, was soll ich da und der Freund von der Bewusst, der Reiten nach. Komm doch, das geht schon, du bist ein Mann. Du hast dich doch nicht gelernt, das bist du, komm doch einmal. Und dann habe ich mich wie über nur gedacht und ich hatte früher was so, ich wollte gar nicht fragen, aber dann habe ich so gestanden, wie der Open hat und dann die dann noch eine Unterstunde, wo ich dann konnte ich mehr und unterschreiben dann haben wir gelesen und dann kommt die Schrift, wo es sagt, wenn die EU die zum Sinn bleibt, dann dreht die EU und dann später mit 1 EU da leben, wo es mit 1 EU soll ich von uns mit 2 EU verdammt worden. En zo met de heen en met de fight. En dan wist ik ook graag dat ik niet graag niet in zin te doen, de job wist ik. En ik zei dat je vriend op is op, ik zei ik kom niet, aber was nog, ik zei daar. En dat dan die niet launen, wieder ein Unterricht ist und die Freundin, die lud mich an für eine kleine Jugendschau. So dann würde ich durchhaben und durch die Bibelstunden, für die wieder zu fragen. Aber ich wollte hier beiden, ich wollte hier lernen und dann wollten wir so richtig wie nach Hause so eine Gebet stellen. Dat die me zo schijnt dat ik wist, ja, met mensen te benen mee weer te sporen, maar ik voel aan mijn zorgen. Ik voel aan mijn zorgen door de vragen, die dat kan doen. En dan die dat nacht, dan kunnen we ons nog alle top doen, dan kunnen we einfach jouw gebedje gaan. En met dan elkaar daar te kijken als leven niet doen. En dan dacht ik zo, wauw, dat is wat God in dat leven een andere wereld heeft. Dat is in mijn leven, ik wist niet dat het kan. Dat passiert weinig, aber dann fange ich an zu sagen, da hat der mit der Wort anfangen und ich fange an abzukicken ab und Gott da mehr in jeder Weg, was redet in einer Weg zu dir oder was hat heute diese Weg in die gesagt, was sollst du tun oder hat die irgendeine Bibelfrage auf dem Wort oder hast du irgendwem können von Jesus vertrauen und dann fängt das an lebendig zu werden und dann fange ich an durch zu fahren en dat we dan voor de tijd. En dat is wat ik dan deed. Ik had niet zoveel bezit, ik had vrienden die dan blijven. Mir wieder was in Schule, wo mir wieder Freunde in der Schule, das sagt, wo die hier in 3 haben, aber ich kann nicht Freunde nicht 3 haben, wegen da muss ich da alle Leben noch 3 nehmen. Da brauchen wir alle Leben mehr. So, dus müsst du nicht entscheiden, wo du bist? Ich muss entscheiden, weil ich da alle loslassen und hier allein tust, viel sein. Ich bin aber nicht so gespielt, ich allein tust, und dann sehe ich da, ich bin so dankbar, dass ich kann sagen, ich bin so dankbar. Ich kann nicht meine keine Freunde holen. Ich weiß, dass das heute allerbeste für mich war, heute wird Freunde in mein Leben nachscheinen, das wird schaffen. Und dort die wirklich immer weinig täten, dann habe ich auch solche Freunde.
Und wie dankbar für eine Mannschaft haben, die sich abwählen und so von das an zu verändern und wie dann anders. Wow, das ist ein sehr schönes Zeugnis. So, wir stehen auf Sambot haben, wo die schlechten Freunde wir einmal am Sonntag, die irgendwo vertrauen, wenn sie vielleicht in Angst leben oder sie haben eine Klarheit nicht, wo einmal die für irgendwo something sein. Ja, erstens will ich hier eine Frage zu sein. Und Epheser, Kapitel 2, Vers 8, dort sagt Jesus, dass Gott sie nie nur hat, der sie glauben, dass das nicht durch ihn wollen, dass das ein Geschenk von Gott. Und da würde ich mich auch mal versprechen, wenn die Ladung fallen, wenn die Zweifeln oder die vollen Angst, Jesus ist der Einzige dabei. Ich habe mir alles gefallen, ich habe mit so vielen Dingen in meinem Leben gefallen, es niemand gefällt worden, niemand nicht. Aber den Tag, weil ich auf die Neues gehen, sagte Jesus, nicht Gott, ich kann mein Leben nehmen. Und jetzt einfach einmal im Leben, das hat er leider neu, das verändert alles. So, ich will jedem einen Mut merken, wenn das Leben schweiert oder eine Angst und wenn du es nicht rufen die und du hast vielleicht ein Ohr gemerkt oder du kannst dich mal ein vertrauen. Das ist der Suche, was dir da anbelangt. Du bist genug Christen, was du kannst vertrauen. Und Jesus ist für jeder Sinne gekommen und wir können das niemand zu euch machen. Ich will nicht damit sagen, dass wir keinen gut sind, aber wenn wir haben die sind nicht, dann nimmt das einmal ab. Ich sage nicht, du bist zu euch, die nehmen nicht ab. Ich sage, komm zu mir, einfach die uns lernen. Wow. Ja, sehr gut. Jesus ist der einzige Erfahrung. So, ich kann sagen, Jesus hat ihr Leben können verändern. Sei es von Angst zu kommen, von verschiedensten Dingen, die wir auf durchgemerkt. So, wenn du noch nicht frei bist, jagt dein Leben nur Jesus, komm voran und anerkannt durch die oder an einem Film, so, dass er kann in die Ort ankommen. So, vielen Dank schön dir für dein Zeugnis. Ich möchte deinen Segen sein für dich und Gottes Segen mit dir. Dankeschön.